je gauw naar dit verhaal. Tomke en de wetterval. Tomke en Jannejoe zijn wij bij juf Klaske. Goedemorgen. Nou, wat fijn dat je hem er weer binnen. Ik ha je mist in de vakantie. Juf, wij binnen bij een hele hege bergwest. En weet je voor wat er weer? Een protte wetter. Oh, dat kletste zo van die berg naar onderen. Echt, het wie heel gevaarlijk. Oeh, prachtig, Tomke. Nevens mij hiet dat een wetterval. Gaan wij alvorens een wetterval in de zandbak maken, jongens? Nee. Dan maar dat je het maar eens wezen. Stwaltjes aan de kant, we gaan naar de zandbak. Ja. Even later zitten de bern in de zandbak. Bij skepkes en ammerkes. En wat moeten we nou eerst doen? Een hele hege berg, meidje, juf. Dat is een goed idee, Tomke. De bern skeppen en skeppen. De berg wordt heger en heger. Sa is de berg wel heeg genoeg. Nou moeten we er nog een wetterval van meidje. Sjen, hoe komen we aan wetter? U de kraanjuf. Maar de tuinslangen? Nee, Tomke, nee. We moeten zuinig wezen, hè, meid wetter. Kunnen ik wat oors bedenken? Pisje. Nee, Tom Pieter. Nee, dat mag maar net. In de sleet zit wetter genoeg. Haha, dat is knap betocht, Jozef. Hel je alweer maar een amerke op en kom dan maar weer bij mij. Juf geeft mij een amer naar de sleet. De ben mij je net te dicht bij de sleet komen. Ze doet in alle amerkes van de ben wetter. Zelfs had ze een grutte amer vol. Die neemt ze mij naar de zandbak en zet hem daar del. En nou maatje wij een wetterval. 1, juf Klaske telt. 2, 3, ja, kiep de ammerkes maar om. Het wetter uit de ammerkes streamt bij de bultdel. Wat lieke dat mooi. Ja, hippiedepiepora. We hebben een echte wetterval. Oeh, ja, de gitter. De beren vinden de wetterval prachtig. Maar wat is dat nou? Het wetter verdwijnt in het zand van de berg. Voort in de wetterval. Nou, zo is er niet meer aan. De wetterval is voetzie. Dat komt omdat het geen echte wetterval is. Maar je gaat toch even een mooie wetterval maken. Is net zo? Nou, ga nou nog maar even lekker watchen, zei juf. Jannejoe en Tomke zitten nog bij de berg met zon. In één krijgt Tomke een idee. Misschien kunnen wij wel een orenwetterval, meidje Jannejoe. Hij shot naar de glietsbaan. Er zit een geen baan op. Kom maar, Jannejoe. We meidje van de glietsbanenwetterval. Dat is een mooie hege berg. Ja! Maar hoe komen we dan aan wetter, Tomke? Nou, wat zit er naast de zandbak? De amer met wetter van juf Klaske. Juf Klaske is bij het klimrek. Ze shot net naar Tomke en Jannejoe. Oh, Die tillen de amer naar de glietsbaan. dat is zwier. Hoe krijgen we die boppen? Toch wat wetter in die lietse amerkes. Oh ja. Ja, dan brengen we die eerst naar boppen. En dan is die grutte nog maar heel vol. Ja, nou, en dan maakt dat ik slagje. Ja. Het slag het. En als ze alles boppen ha, Even de amer op een ranendel zetten, ja. Zullen we hem nou omkiepen? Dan hebben we een echte wetterval. Ja, oké. Ik ben er klaar voor. ze pakken de amer vast. Juf
Juf Klaske is kleer bij het klimrek. Ze shot naar de glietsbaan. Hè? Wat doggen Janna Joe en Tomke der op een glietsbaan? Maar die amer? Ze draaft er het hinnen. Tomke! Janna Joe, net dwaan! Maar dan stroffelt ze oer een ammerke dat naar onder een valm is. Oh! Ze lijst lang uit onder de glietsbaan. En Janna Joe en Tomke kiepen krekt de amer wetterom. Ja, maar echt wetterval! Het wetter streamt naar onderen, boppen op Juf Klaske. Oh, nee, nou, een echte wetterval, ja. Maar ik ben kletstrog wierd. Nou toch, jongens. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie.